Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Kerkleider Orlando Valentina is gisteren in hoger beroep veroordeeld tot een gevangenisstraf van 14 jaar voor een reeks zedendelicten. In eerste aanleg was hij veroordeeld tot 9 jaar gevangenisstraf. Ook mag hij 19 jaar lang niet het beroep van kerkleider uitoefenen. Volgens het Hof is bewezen dat Valentina zich schuldig heeft gemaakt aan het seksueel misbruik van 3 tienermeisjes en 4 jongvolwassen vrouwen. Allemaal waren ze lid van zijn geloofsgemeenschap. De Curaçaose minister-president Eugène Ruggenaat is blij dat het College Financieel Toezicht geen aanwijzing heeft gegeven. Dat zei Ruggenaat gisteren tijdens een persconferentie waarin hij benadrukte dat dit betekent dat het financieel beleid van Curaçao goed is en hij wil er de komende jaren hard aan werken om een meer duurzaam financieel beleid voor Curaçao te creëren. De Curaçaose minister van Justitie Quincy Girigori heeft gisteren een veiligheidsplan ondertekend. Dit gebeurde in aanwezigheid van verschillende politievakbonden. Met het plan moet volgens Girigori de onrust worden weggenomen binnen het politiekorps. Volgens Girigori is er de afgelopen jaren te veel aandacht geweest voor de buitenwacht en moet er nu aandacht worden gegeven intern in het korps omdat er veel onvrede is, maar het veiligheidsplan moet volgens hem daar een einde aan maken. Hevige regenval heeft gisteren op Curaçao weer voor veel overlast gezorgd. Vooral in de wijken Tjaro en de Savaan had het verkeer er last van en ook sommige huizen liepen onder. De meteorologische dienst waarschuwt ervoor dat de komende dagen meer regen kan vallen, maar men zal op tijd daarvoor waarschuwingen naar buiten geven. Het College Financieel Toezicht Bonaire, Sint-Eustatius en Saba heeft zowel het bestuurscollege van Bonaire als de Eilandsraad opgeroepen om meer daadkracht te tonen. Het CFT stelt al geruime tijd vast dat Bonaire op te veel vlakken niet voldoet aan de wettelijke normen. Als de situatie niet verbetert is een advies tot aanwijzing onvermijdelijk, aldus de voorzitter van het College Financieel Toezicht Raymond Grades. De Red Sox uit Boston hebben gisteren met 4-1 gewonnen van de Houston Astros. En dat betekent dat ze naar de World Series door zijn. Xander Bogaerts uit Aruba speelde een belangrijke rol voor de Red Sox. Meer honkbalnieuws. Hensley Meulens is niet meer in de race voor de positie van manager bij de Cincinnati Reds. Hij heeft een gesprek gehad, maar men gaat verder met andere kandidaten. Wel staat hij nog steeds open om bij de Minnesota Twins de belangrijke functie te gaan vervullen. En dan lokaal honkbalnieuws. De tweede finale in de Double A tussen de Wildcats en de Santa Maria Pilots is door de regenval uitgesteld en zal nu op zaterdag 20 oktober in het stadion Johnny Frutaal vanaf 8 uur plaatsvinden. Dramatische beelden uit Honduras waarbij een groep mensen uit El Salvador illegaal de grens over probeert te steken door middel van een ruwe rivier. Het zorgt voor schokkende beelden. Het heeft er allemaal mee te maken dat een reeks vluchtelingen via Guatemala en de rest van de Latijns-Amerikaanse landen naar Amerika willen gaan. Hevige regenval heeft in Nicaragua ervoor gezorgd dat al meer dan 14 mensen het leven hebben gelaten. De overstromende wegen en andere ongemakken zorgen voor een gevaarlijke situatie in het land. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.